de papieren erbij pakken. Want zoals ieder jaar en traditie bij ons is, werd ook de Huub Franke aangoed gereikt. En dat is aan de lid van deze nummer 4 dan. En we hebben dit jaar ook weer gezocht en een goede gevonden. En dat zijn mensen die uitzonderlijk verdiensten doen, heeft gemaakt hier voor de gemeenschap van Ookelen, maar ook met name voor de uren. En boete, maar ook binnen het stellen, maar ook het geloven hoe ze veel gedaan hebben. En we hebben nu gekozen voor iemand die altijd achter de schermen klaar staat, voor iedereen, voor iedere vereniging, die nergens van vlucht en die ook officieel geen aandacht wil. En dan zegt, laat dat maar allemaal voor mij voorbij gaan. Ik doe het graag, ik doe het met veel plezier, maar allemaal de poespas om hier naar boven te komen. Maar toch hebben we veel gemeend en dat gaan we nu ook doen. En ik ga een stukje voorlezen wat ik gekregen heb. Oosterhuis lid van verdienst werd geboren in Genoot en groeide daarop. Als jong meisje werden ze de leidster van de gidsen. Dat begon zijn vrijwilligerswerk, daar is het al begonnen. Later ging ze ook in kerkkoor in Genoot. In 1969 trouwden ze met een John in Geleen en wonen nu nog in Geleen. Ze sloten samen en bij het zandkoor in Oud-Geleen te gaan. We zijn inmiddels 46 jaar lid van de ongeveer 17 jaar bestuurslid. Ze duiden kerkpoetsen. In de kerk het koperwerk poetsen. Ik weet, ik heb vanmorgen de ketting gepoetst van de print. Ik weet wat voor werk dat is. De processie verzorgt ze een rustaltaar al een aantal jaren. De kinderen van de basisschool nog metgingen met de processie, gingen de schoolkinderen de kleding passen en zo nodig aanpassen. En op de zondag helpen met het aankleiden van de rustaltaren. Kleding genaaid voor de kinderen in de nachtmis. Maakt ieder jaar poppetjes van de Israël Prins. Ze verricht verschillende verenigingen naai- en herstelwerkzaamheden. Dus ook bij ons de boksen en de kleier, noem maar op. Ja, nieuwe ritsen in naaien gezet, de trainingsflesjes, noem maar op. Ja, ze duikt stofzuigen zelfs nog. De wieltjes op de stok gemaakt wordt veel, wat de dames van ons allemaal hebben. En John heeft daar een mooie stek voor gemaakt en erop gedaan. Bestuurslid geweest van het buurtvereniging Shuttersplein. Nam door de taak over van de Sint activiteiten organiseren met behulp van andere bestuursleden. En maar ze noemen het initiatief. Ook verzorgde ze al jaren tienen van de vereniging 3 keer per jaar en winkelde dagen om leuke prijzen bij elkaar te krijgen. Verder hield ze eerdere activiteit maar liefst op de achtergrond, wat ik al gezegd heb. Dit zou een goede reden geweest zijn en dit is een goede reden geweest om die ook hier naar voren te horen. En vergeet vast en zeker wel een hele hoop dingen nog. Maar dat is als er een stille kracht achter die coulissen zitten die heel veel voor ons zorgt. Daarvoor wil ik de ceremoniemeester vragen om Ria Speltaan naar voren te horen. Ja, Ria, toch ooit komt ze in het middelpunt te staan en dat gaan we nu doen. Maar voordat we de medaille gaan uitreiken, wil ik toch de leden van verdiensten ook even naar boven hebben, want door werd ze dadelijk geïntroduceerd en het zijn bijna allemaal mannen. Dus er zijn een paar vrouwen, dus je moest er echt van achter tegen de mannen. Maar dat gaat ik wel lukken. Mogen je een buitenmars voor de leden van verdiensten?
Ja, Ria, zoals ik al zei, dit wordt een reden van ons goed, van u te ulen en ook unaniem om dit vuur te dragen voor de Huub Frankorde. En dan willen we onze prins KVD-chef naar voren vragen om dit de medaille op te hangen. Ja, en natuurlijk wil ik ook onze jeugdprins Tristan even naar voren roepen, want het is weer bloementijd. En de bloemetjes mogen toe aan Ria uitgeven. Goed, dit is weer gezegd geworden, ze wil absoluut geen woordje doen, dus maar bij deze Ria Speltaan, onze nieuw lid van verdiensten, en we laten nu de voorzitter even van de lid van verdiensten en dan leiden we door de oorkonde af. Dankjewel. Ja, ze hebben nu dus voorzitter gemaakt. Oké. Ria, ik kan alleen maar zeggen, verslepen ons voor 100% aan alles wat Peter gezegd heeft. Du bent echt een stille kracht in Oud-Geleen. En du hebt al heel veel jaren in Oud-Geleen, maar wat ik weet zelf ook van in de parochie ontzettend veel gedaan. Du verdient het dubbel en dik. En we zijn ook heel erg blij dat ze bij ons club gekomen is. En we maken er samen in de schone tijd van, zeker samen met de Ulen, want dat mag gewoon eens gezegd worden. De samenwerking met de Ulen is geweldig. Ria, bedankt. Ben, dank u wel. Ben, dank u wel. Hier staan ze dan met een nieuw lid. Ria Speltaan. Ria, zet zo door. En laat de mannetjes wel eens af en toe een koekje ruiken. Dat kunt dat wel goed. Ik wil zeggen, voordat we nu de afkomt, hebben we nog een oorkonde die ik nog even wil voorlezen. Vastenoorvereniging De Ulen Oud-Geleen, oorkonde. Uitgereikt aan Ria Speltaan voor de bijzondere verdiensten tot het in stand houden van de Vastenover in Oud-Geleen. Voor wie behorende de Huub Frankorde lid van verdiensten 2019. Gegeven in onze tempel zaterdag 12 januari 2019. Peter de Eerste oproer van Oud-Geleen. Voor aanschrift onze kanselier Lars Reinders, Schatbewaarder Theo Stassen en mij bekend chef de protocol Sjeerd Schepers. Ria Speltaan! Patrick, mogen ik weer de buitenbas als aanvang voor de lid van verdiensten met de Ulen Ria Speltaan.